Sven. Dag, dag Richard. Dag. Ja, het gaat sinds van de week gaat het een stuk beter natuurlijk. Ja. En dat, ja, dat wil ik hier ook. Ik ben gisteren teruggekomen van vakantie. Op vakantie hebben we mij enige positieve dingen bereikt. Eén daarvan, de grootste, was natuurlijk dat de Haagse gemeenteraad zich achter de koffiesophouders heeft geschaard. En wel overwogen tot de beslissing is gekomen om tegen de wietpas te zijn. En ik moet heel eerlijk zeggen dat ik daar, ja, ik weet niet of ik het zo kan zeggen, maar dat ik toch heel trots ben op de gemeenteraad. Want ik heb nog nooit meegemaakt in mijn hele koffieshop carrière, en ik heb vele keren al gezegd dat ik inmiddels 34 jaar in deze branche rondloop. Ik heb alleen maar meegemaakt dat het ene kabinet de maatregelen doorschoof naar het volgende kabinet. Het volgende kabinet weer nieuwe stokken zocht om daarmee te slaan naar de koffieshopbranche. En zo werd dat altijd maar vooruitgeschoven. Maar ik heb nog nooit in mijn leven meegemaakt dat een demissionair kabinet, en daarmee ook eigenlijk een demissionair gemeenteraad, want die hebben eigenlijk ook geen bevoegde bezichtigheid meer waar het kabinet over mee kan praten. En die nemen toch in deze tijd, na wijs beraad, nemen die de beslissing om achter de koffieshophouders te gaan staan, achter het huidige wietbeleid, wat al eerder is gezegd dat in bijna ieder land van de wereld of wordt geroemd of eens gelijk wordt uitgevoerd, omdat ze daar zo blij om zijn, dan omdat het hier zo goed gaat. Het wordt hier goed gehandhaafd, goed gereguleerd. Vind ik dat we toch trots mogen uitspreken naar de Haagse gemeenteraad dat die zich zo achter ons hebben geschaard. En ik wil daar met nadruk mijn grote dank voor naar uitbrengen voor deze wijsheid. Ja, applaus vind ik wel. Helemaal goed.